En dan nu het laatste deel. Vanuit de Out of the Box TV-studio in Boren is dit Dijken draait door Songstory met Jan Smeets. Jan, nog even terugkomen op die opleiding. Je hebt ook grafisch werk nog een opleiding gehad, toch? Ja, ik heb de grafische vormgeving. Of vormgeving, ja. Ja. Maar ik kwam op de hoe heet het, grafische vormgeving van Maastricht. Mm-hmm. En daar heb ik gelijk. Ik word de eerste, vind ik zelf mysterieus, ik word de eerste gediplomeerd zeefdrukker van Nederland. Oké. Met mijn vriend Matje Jansen uit Geulen. Ze hebben weer dat gehaald. Mm-hmm. En ik heb onvoorstelbaar veel posters gemaakt. Allemaal zeefdruk waren. Allemaal. Want de eerste posters van Pinkpop heb je toen ook zelf gemaakt? Ja. Wordt goed. En dan wordt het nog allemaal eens op mijn computer, hè? Oh nee, goed. Ja. Allemaal plekplaatjes. En wanneer beseften ze van, ja, dit is echt wat ik wil? Dat organiseren, wanneer komt dat? Hij komt toch wel vrij snel. Het is eigenlijk begonnen met Peter's Rockets. En ik heb fanclublaadjes. Die heb ik allemaal nog bewaard, hè. Als je ziet wat ik bewaard heb. Ik denk dat is een hele groot archief. Het is onvoorstelbaar. Ja. Ja. En wat was het eerste echte succesvolle evenement wat ze georganiseerd had? Jezus. Ja, eigenlijk was het gewoon ook de eerste Peter en de Rockets. Dat bleef eigenlijk het eindpunt. Dat was niet te geloven. De hele familie deed met. Ja. En dan al die dingen, ja, die gingen achter elkaar door. Mm-hmm. Wie hebben dich en Tildig eigenlijk ontmoet? Wie heb je elkaar ontmoet? Hoe is dat geweest? Eigenlijk in ene koers zelf bij Carna. Gewoon, er komen nu op bezoek, hè. Er waren een paar bekenden bij het Gelijn. Til met Oda, raammakers, dat waren vriendinnen. Die waren excentriek gekleed, vond ik toen dat die. Maar gelijk die wij waren met een vriend, met Wennekes. Ja, die stonden even heen en ik zag tegen mijn broer, tok. Dat vrouwens moet ik hebben. Ja, zo is het geschieden. Zo gaat dat. Ja. En wie is Til daarin gegroeid natuurlijk, ook in dat Pinkpop. Het Til daar ook een ja, toch wel. bijdrage aangeleverd. Vrijwel mee bezig geweest. Die waren toch wel, ja. Ja, de Beatles is de volgende plaat. En die plaat die heet While My Guitar Gently Weeps.
Maar goed, Pinkpop ging weg, goed gedaan. Wie best er bij Barlo gekomen toen? Nou, dat was een heb ik verkozen niet terecht in de Landgraaf, omdat, ja, er waren een hand, we kregen dan nog geen vergunning. En daarom ben ik even een uitstapje naar Barlo gemaakt. Daar kreeg ik direct medewerker van de wethouder, ik weet niet, iedereen holp met. En ik moet zeggen, ik heb geluk gehad dat het toen slecht weer was. We noemen nog altijd Pinkpop in de winter. Het was 10 graden, het was ongelooflijk koud. Ja. Veel herinneringen, Lou Reed was een grote herinnering. En iedereen, de optreden was veel groepen die, ja... Dat hebben we 1 jaar volgehouden. Ik had wel gezegd dat ik daar zou blijven, maar ik heb dat toen zwaar gelogen. Want ik was echt wel van plan om naar Landgraaf te gaan. Ja. En ja, wie is inderdaad bij de draf- en renbaan gekomen dan? Nou, dat had ik het dierenpedoog. Draf- en renbaan, dat liep toen heel slecht. En ik had al vrij snel contacten in Landgraaf. En ik dacht van, als we huis dan moeten verhuizen, dan is het wel naar Landgraaf. Ja. Wat een geweldig terrein. Ja. Aan alle kanten, geweldig. Want was dat toen nog een draf- en renbaan, hoe je dat pas komt? Ja. Druk. Ik heb, ja, wat dat betreft moet ik zeggen, heb ik ook gekocht, dat hele trein. Dat heb ik voor een appel en ei gekocht. Onvoorstelbaar. Ik heb het daar nog wel eens met ex-bestuursleden over. Een daarvan is de oude gouverneur van Limburg, dokter Schenk Kremers. Dat was raar gevonden, maar dat was zijn idee om dat draf- en renbaan te maken. Alleen, het had geen voedingwoorden met Limburg. Want we hadden veel te weinig mensen die met de paardensport omgingen. Ja, dat is... ik heb daar heel erg geluk mee gehad. Ja. Dat ik er ben geweest, daar poppen zich ging door. Te gek verweerd. Ja, dat is dat al heel lang nu, hè. Dat is eigenlijk al super lang. Klopt het niet? Til zit ook aan de zijkant. Jan, ja, verzin gewoon kijken naar dat monument van Pinkpop wat er gaat komen in Geleen. Wat vond je daarvan? Ik vond je bijzonder. Het is heel aardig in elkaar gedraaid. Ja. Dus het zal nog wel moeten aangepakt worden. Maar ik ben er wel verguld van. Het wel gaat. Wat vind je ervan dat daar ook een monument komt in Geleen? Ja. Loesterend, dat is het meest rare wat er bestaat. Ik heb een Jan Smeets fonds. Ik doe nog een paar dingen op het gebied van weet ik wat, allemaal met mensen. En ja, ik werd steeds ouder. En als de mensen aan die denken en het gaat zo tekeer. Het belangrijkste moment vind ik op Pinkpop zelf, waar ik er ben. Ja, ik moet me op de foto en met dit en dit voor je en dat. Ik ben er altijd voor die mensen. Een hero, dat vind ik wel. Absoluut, levende legende, hè? Echt, vind ik ongelooflijk. En daarom vind ik, ja, wat ze nu willen doen, en de gemeente zit erachter, want dat moet wel zijn. Dus wat dat betreft heb ik de kunstenaar wel overtuigd dat er echt wel de gemeente achter staat. Dan denk ik wel dat dat... Ja, zeker. Verhopen vond je dat er komt, inderdaad. Dat er staat. En dat je het dan kent onthullen, samen. Ja, Til en Dick. Je bent eigenlijk omgegaan met je kenjer. Heb je die kenjer van u ook metgenomen naar het festival? Altijd, ja. En wat vond je hun ervan? De kenjer hebben, toen ik afscheid nam op 50ste Pinkpop, hebben we die extra buikje. Vind ik het geweldig. Op dat te zitten, maar dat kun je ik zelf ook. Ik zit een beetje emotioneel alleen. Kom ik van mijn vader erf. Ik laat gewoon een troon. En dat is, vind ik wel, toch het hebben. Ja. En hebben die al vanaf jongs af aan, heb je die al metgenomen naar het festival? Oh, ja, zeker. Achter de bühne en zo. Ja, dat is wel leuk, hè. Ja, nog even over dat monument. Ik denk ook dat het heel belangrijk is dat dat in Geleen komt, want tenminste bij mij, maar ik hoorde heel veel over dat wie Pinkpop uit Geleen wegging, dat was echt een trauma. En ik kan me dat nog herinneren, die Pinksteren, nadat dat het een landgraaf was, wordt helemaal stil in Geleen met Pinksteren. Dat was echt niet te bevatten.
Ik was mijn ganse leven lang tot mijn 16e was Pinkpop in één keer wat weg. Dus dat was echt wel een trauma voor ons Glendenaren. Dus ik vind het ook fijn dat er daar ook het tastbaars daar komt te staan. En ja, en die mooie jaren in Glende kent herinnerd werden. Ja, Jan, dit vind ik wel een hele mooie vraag. Wie bouwt een festivalteam op? Wie deed ze dat? Ja, dus wat ze natuurlijk vooral moest doen, is voor zichzelf goed te maken. Hoeveel dagen gewoon ik gedaan? Want de eerste Pinkpop was 1 jaar. Ja, En dan worden maar ene dag. ene dag en dan wordt opgedeeld in een aantal. De dag bestond toen het 8 uur. Ja, Niet te geloven, dat is. En nu is het van, ik moet wel zeggen, ik heb metgezorgd dat we altijd zouden zeggen, ook al was het Pinkpop Classic, was ook 1 of 2 dagen, dat we vast bleven houden aan de 3 dagen. Niet overdrijven, niet langs doorlopen, want het was erg moeilijk genoeg om 3 topgroepen te krijgen. Houd het bij 3 dagen. ja, precies. En Ja. dat is goed gelukt. En als ik sommige jaren zie, voor alle beruchte jaren met Metallica, met de Storm, Ja, dat ja. was het. Ja. Dat was om niet te vergeten. Ja, dat gaat wel door de Gerenstad. Dat wordt de laatste avond, hè, de zondagavond, geloof ik. Ja. Ja, en want daar gaan alle alarmbellen af, hè, denk ik. Oh, ongelooflijk. Ja, maar dat is allemaal goed afgelopen. Ja. Ja, welke rol speelt Mojo Concerts nu nog in Pinkpop? Wat bleef? Welke rol speelt Mojo nu? Nou, mooi is nu eigenaar van Ja. Pinkpop. Dat is verkocht aan Pinkpop. En ook het terrein is ook voor een deel overgedragen aan Pinkpop. Er zijn nog 2 mensen zijn nog, aan de loder. Ja. En er zal een van ook weer afhaken binnenkort, omdat het oud genoeg is. En dan is het nog, blijft er nog 1 over. Hij is momenteel het gebouw aan het renoveren. Dat gaat heel veel geld kosten, een paar miljoen. En dat is wel nodig, want het is ook achterstallig onderhoud natuurlijk. Ja. En als het terrein goed in de gaten houdt, zoals ze dit jaar gedaan hebben met minder mensen, en zo het aanpassen, dan kunnen ze lang blijven staan. Ja. En ik kan me ook voorstellen, bij de onderhandelingen met artiesten, ja, dat moet toch wel leggen, hè, om voor de prijs te kunnen te onderhandelen, hè, of vroeger nog in Geleen. Ja. Is er een gouden regel, hoe ze zeggen van ja, dat staat bovenaan? Nee. Niet speciaal. Pinkpop, de naam Pinkpop, wordt genoeg. Ja, dan heb ze al een ingang. We hè. do Pinkpop. Ja, en ik hoef het toch ook veel stress, Jan, die organisatie. Nee, wel, als ze dreigen weg te blijven, of niet wou komen, of wat dan ook, Amy Winehouse, is er best veel van. Dat wou we nog niet. Ik heb ze ook wel eens gedacht toen van ja, ik ga ermee stoppen. Nee, dat Nee, nooit. Een paar keer aan Ja, toch? ja, tuurlijk wel. Ja. Altijd. Maar dan even alles zo te bezinken en Ja. dan weer doorgaan. Hè. Ja, welke artiest is een vriend geworden? Och, zit er zoveel, maar die zijn allemaal dood. Ik heb het even voor Urbanus, denk ik. Ja. De beste manager van. Hè. 40 jaar geweest. Ja, wie heb je 40 jaar. elkaar ontmoet? Ja, dat is ook zo gek. Urbanus, dat trooide een paar keer op en ik dacht meneer, wie zou dat gaan? Wie? En toen heb ik dat overgenomen. En dat is prachtig gewonnen. En nu heb ik het overgedragen aan een Belgische organisatie. Die had, ik weet niet de naam. En die doen verschillende Belgische komieken, zeg maar. Ja. En Urbanus is een ervan. Ja. Ik ga hem draaien. Hier is Urbanus met het lichtgevende doosje. Ja, Fonsken had een vader die zo sterk was als een reus en zo groot dat hij de boomtoppen kon raken. Hij had 2 rechterhanden, het was de beste stieleman. Alles wat hij droomde kon hij maken. En hij maakte een speeltuin van kilometers lang, waar Fonske naar believen mocht in spelen.
met echte cowboybergen en een piratenzee en een woestijn met schatten en kamelen. En videospelletjes en een computerzaal en een flipperkast met balletjes van goud. Hij kreeg ook een atoombom en een fiets en een raket en een kostuum van een echte astronaut. Op het einde van de week was vader o zo moe. Hij zei ik ga wat rusten voor een poosje. Je mag met alles spelen, alles is van jou, maar raak niet aan dat lichtgevende doosje. Toen vader terugkwam, opgewekt en fris, zat Fonske in zijn Cadillac te treuren. Vader, ik verveel me, ik voel me zo alleen. Kan je nog eens iets laten gebeuren? En Fonske viel in slaap en toen hij wakker werd, zat er daar een meisje in zijn raampje. Ze was mooier dan een flipperkast en zachter dan het gras. Ze kon lachen en Fronske was haar naampje. Fonske en Fronske keken naar het speelgoedland vanuit het kasteel van Doornroosje. We mogen alles hebben, alles is van ons, behalve dat lichtgevende doosje. De stofzuiger die hoorde dit en hij kroop naderbij. Je mag niet in het doosje, maar je weet toch niet waarom. Open jullie oortjes, luister eens naar mij. Jullie pa wordt alsmaar slimmer en jullie blijven dom. In het doosje ligt de sleutel van de poort der geheimen en de ringen die de koningen dragen. Een wekkertje dat tikt tot het einde der tijden en een zwaard om de dood mee te verjagen. Fronske werd nieuwsgierig, ze bloosde en begon jeuk in haar vingertjes te krijgen. Fonske zei, kijk maar eens, ik zeg het niet aan va. Ik geef mijn erewoord dat ik zal zwijgen. Maar vader, die op voorhand wist wat de kindjes gingen doen, vermomde zich in een tomatenzaadje. Hij kon alles horen, hij kon alles zien, want hij loerde door het sleutelgaatje. En Fronske nam het deksel van het doosje af en zag dat het lichtje een appel zat te eten. Het lichtje zei, kindertjes, al wie hiervan bijt, die weet alles wat de anderen niet weten. Ze beten met hun tandjes het appeltje in twee en begonnen op het klokhuisje te kauwen. Fonske riep verwonderd, ik voel me al zo slim, ik zou mezelf een speeltuin kunnen bouwen. Maar vader stormde binnen, er kwam donder uit zijn stem en bliksems uit zijn ellebogen. De kindjes zakten angstig tot hun knietjes in de grond en voor het eerst kwam er regen uit hun ogen. Jan, dat wordt Urbanus, maar daar hebben ze ook contacten met Raymond van Groenewoud. Of ben je daar ook manager van geweest? Nou, heb ik alle opleidingen voor gedaan, zo lang mogelijk in Nederland. Ja. En ik ken heel goed bevriend met zijn manager, Johan Kerkhoff. Mm-hmm. En Raymond is een schat van een vent. Een geweldig artiest, dat is niet te geloven. Als je ziet wat hij allemaal heeft gepresteerd in zijn leven,
ongelooflijk. Ja. En hij moet ook een liedje zingen als ik dood ben. Ja? Dus Urbanus en Raymond. Ja. Ja. En daar gaan we dadelijk naar luisteren. Wat is het meeste wat ze mist Jan, nu ze gestopt is? Goeie muziek. Goeie muziek? Er is zoveel goede muziek. Ik heb daar een hele lijst van gemaakt voor dit programma. En eigenlijk is dat als je dat van iedereen ook nog een hele cd draait, dan zie je hoe geweldige muziek dat er is gemaakt. Mhm. Popmuziek is onvoorstelbaar. Wat dat betreft heb ik popmuziek altijd zitten bepleiten. Mhm. In plaats van klassiek of zoiets. Ja. Ik ben dan ook geen fan van André Jeu, daar ga ik niet heen. Ben ik wel eens geweest, hè. Mhm. Ik knap wat die vent allemaal kan presteren. Maar het is niet mijn muziek. Nee, ja, dat hoeven we niet. Hè. Wat vind je van de Limburgse muziek? Limburgse bandjes? Geweldig, joh. Ja. Ja, maar vooral Rauwenijden natuurlijk. Ik kan daar tranen van laten. Ik heb zondag nog tijdens het toneelstuk van het Geluk van Limburg met Jacques Poels over gehad. We moeten nog een keer we hebben een musical gemaakt, die heeft hij meegeregisseerd. Hij heette gewoon Pinkpop. Mhm. En dat was zo fantastisch. Zo geweldig. Die muziek van Rauwenijden. Ik zei nog tegen hem, ik zeg, ja, als je mij nu spontaan vraagt, wat voor een hit vind jij gehad? Dan zeg ik, ja, ja, ik kom niet op de naam natuurlijk. Maar ik zou 1000 Bestel maar, hè. Nou, niet bestel maar. Nee. Een beetje ordinair. Met de neus omhoog, hè. Maar de boot, de trein, de boot, is zo Oh ja, het vliegtuig, ja. Het vliegtuig, dat is zo geweldig. Ja. Maar ik vind ook de jongens van Carbon, hè. Henk Stijvers. Henk Stijvers. Ja, Ben Erkens. Dat hij zo muziek heeft kunnen maken. Ja. Dat hij echt maakt maar als een nummer. En dat heet... hoe heet het ook weer? Die muziek van... Groenese, ja. Nee, van Carbon. Oh, Carbon. Ja, over de minen, hè, waar dat, die LP, wat ze gemaakt hebben. Ongelooflijk, kom Ja. je op. Ja, Kumpelcheng. Ja, Kumpelcheng, inderdaad, ja. Zo geweldig. Ja, en ik vond het terug dat Jans de Baggerband op Pinkpop ging spelen, want Ben Erkens is mijn leraar geweest op de basisschool en Henk Stijvers op de LTS. Dus dat vond ik wel cool. Wel. Ja, precies. En Jan, wat heb je zelf nog in de politiek gedaan? Niks meer. Ik heb 21 jaar politiek gedaan. Ik heb 8 jaar in de gemeenteraad van Sittard gezeten. Sittard en Geleen. Ik heb in de oude gemeenteraad van Limburg gezeten. Ik heb 21 jaar actieve politiek gedaan. Vond ik altijd heel leuk. Jan, heb zo boete de carrière natuurlijk als festivaldirecteur, maar ook in de politiek. Heb ze nog andere hobby's? Postzegels verzamelen bijvoorbeeld. Heb ik gedaan. Maar Serieus? Die postzegelsverzameling, die is bij mijn eerste meisje blijven liggen. En die is ze altijd aan het terugsturen. Maar ik heb een prachtige verzameling postzegels. Oh, oké. Ja, voor de rest heb ik veel gefietst. Hè. Maar ja, sinds ik mijn operatie heb ondergaan aan mijn knie, mag ik niet meer fietsen. Mhm. Ja. Dat vind ik wel heel erg. Fietsen, want ik heb nou weer een fietsploeg dadelijk. De Chasse Patat. Ah, leuk. Ik doe 5 mensen ermee. En die fietsen zich een ongeluk voor het goede doel. Ja. Ik betaal eraan. En ja, dat vind ik wel. Maar die postzegelverzameling, ja, dat moet ik je zeggen, doet me nog wat pijn. Ja. Die heb ik toch wel graag terug. Oké. En ja, daar hebben ze ook wielerkoersen georganiseerd op de Drafferenbaan, hè? Of in Megaland, hè? Dat kan ik me nog herinneren, inderdaad, ja. En ja, wat deed ze nu vandaag de dag om lekker te ontspannen? Niks. Ik kan niet meer ontspannen. Deze ziekte, die... hoe heet het ook alweer? Long COVID. Long COVID, die is... ik vind het verschrikkelijk. Mhm. Ik heb nogal een keer zo'n brainwave voor mijn gezicht. Mhm. En ik word snel moe. Nu ook. Ik ben nu heel erg moe geworden. Mhm. Heb je zich ook zo gehad van, of hoop ze dat Pinkpop over 50 jaar er nog zijn? Dat hoop ik wel, maar dat maakt niet mee, hè. Nee. Dus het heeft geen zin om daarover te speculeren. De volgende plaat, Bruce Springsteen, Dancing in the Dark. Ja, dat is natuurlijk Bruce op Pinkpop, hè. Dat was natuurlijk... Ja.
Memorabel, hè? Ik hoop nog een keer snel terug te zien. Ik hoop volgend jaar weer. Maar ja, dat weet je niet. Nee, en wie is dat om dan zo'n persoon te ontmoeten? Ik heb gelukkig met hem een hele fotoserie gemaakt. De Limburg had het bedacht om zijn cd na te doen. En ik daar met zijn halve zakdoek uit mijn zak, in mijn achterzak, heb ik hem zo geïnviteerd. En hij vond dat leuk. We hebben samen foto's gemaakt, staan in het boek. Ja. 50 staan ze in. We gaan luisteren. I get up in the evening and I ain't got nothing to say. I come home in the morning, I go to bed feeling the same way. I ain't nothing but tired, man, I'm just tired and bored with myself. Hey there baby, I could use just a little help. You can't start a fire, you can't start a fire without a spark. This gun's for hire, even if we're just dancing in the dark. Messages keep getting clearer, radio's on and I'm moving around the place. I check my look in the mirror, wanna change my clothes, my hair, my face, and I ain't getting nowhere. I'm just living in a dump like this. There's something happening somewhere, baby, I just know that this. You can't start a fire, you can't start a fire without a spark. This gun's for hire, even if we're just dancing in the dark. You sit around getting older, there's a joke, here's some wine, it's on me. I shake this world off my shoulders. Come on, baby, the laughs on me. Stay on the streets of this town, and they'll be carving you up alright. You say you gotta stay hungry. Hey, baby, I'm just a fast star tonight. I'm dying for some action. I'm sitting around here trying to write this book. I need a love reaction. Come on, baby, give me just one look. You can't start a fire, sitting around crying over a broken heart. This gun's for hire, even if we're just dancing in the dark. You can't start a fire, worrying about your little world falling apart. This gun's for hire, even if we're just dancing in the dark. Even if we're just dancing in the dark. Even if we're just dancing in the dark. Bruce Springsteen uit 1984, Dancing in the Dark. Ja, dat lied, dat spreekt voor zich natuurlijk. Ja, Bruce op Pinkpop. Zou mooi zijn als ze nog een keer komen. Hè? Hij had ook wel een sterke boodschap naar Trump afgelopen. Absoluut. Ja, dat is ook wel goed wat er deed. Ja, Jan, wie zou zich herinnerd willen worden? Of wie wil ze in de wereld staan? Good Mr. Pinkpop, no more. Ja, Eens genoeg. ja, precies. Ik ben de gek van de wereld. Ja. En dan Jan, de laatste vraag. Wordt het allemaal waard? Alles.